Ja, een heel goede middag dames en heren. Voor een nieuwe aflevering van Xavier Ontmoet zijn we vandaag in Kerkrade en gaan we langs bij Roger Holtes van Wiertz Company. Ja, hoe was 2020? Ja, innoverend, net als dat voor iedereen was, denk ik. Ja. We begonnen vol goede moed aan het volgende jaar van groei bij Wiertz Company. Ja. Een bedrijf dat gewoon elk jaar weer de lat hoog legt en grote groeistappen wil maken. Dat is wel echt een doel van jullie al jaren, hè? Jullie willen elk jaar groeien. Ja, groeien is het uitgangspunt. Vanuit de overtuiging dat alles iedereen kan groeien en moet groeien. En dat groei ook datgene is wat je geïnteresseerd en energiek houdt. Groeien is leuker dan krimpen. Ja. En leuk is belangrijk bij ons. Dus ja, we begonnen heel vol goede moed en toen ergens in maart, wij openden daar als nu een filiaal in Eindhoven. Op donderdag was de opening. En op zondag kwam er een persconferentie waarbij men zei van nou, het is goed geweest, we gaan even met alles op slot. Cool. Dus de feestvreugde was kort. Ja, dan moet je even denken van hoe gaan we dat doen de komende periode. En niet alleen wij, maar dat moest de hele maatschappij. En dat merkte je ook. De eerste dagen was er toch wel wat onrust. Het journaal geeft weer van ja, hoe gaan we hiermee om? Wij zijn na aan het denken, wat komt er op ons af, wat kunnen we zelf doen? Nou, dat duurt een paar dagen. We kropen met de directie dicht op elkaar, veel communiceren. Veel gesprekken met onze kantoormanagers, met klanten, iedereen aan boord houden vooral. Hè? Ja, want jullie zitten in de uitzendbranche. Is dat, merkt je dan meteen in de eerste weken dat jullie dan als eerste de puneut zijn, jullie mensen? Ja, de puneut zijn is een groot woord. Wij zitten natuurlijk wel in de branche, in de markt van mens en werk, waar flexibele arbeid eigenlijk een belangrijk product is. Ja. En met name in dit soort tijden is flexibiliteit wat bedrijven overeind kan houden. Hè? Zowel in goede als in slechte tijden. Dus je kunt op- en afschalen met je personeelsbestand. En een van de keuzes die we eigenlijk al vanaf de start gemaakt hebben bij dit bedrijf, nu 24 jaar bestaat. Ik was er zelf nog niet bij, ik ben nu 4 jaar aan boord. Maar is dat het bedrijf gewoon in de volle breedte actief is. Dus we zijn een generalist. En in alle branches die we kunnen bedienen, die bedienen we. En dat was ons geluk nu ook in deze fase, omdat de bedrijven waar het gaat minderen, die hebben dan personeel over. Ja. Maar er zijn ook bedrijven die eigenlijk zo van profiteren van het dergelijke. Er zijn wel mensen nodig hebben. In de zorg bijvoorbeeld. In de zorg. Dus dan is het aan ons om te zorgen dat het disevenwicht in personeel, dat je dat oplost. En dat zag je ook letterlijk zo gebeuren? Dat zag letterlijk zo gebeuren. We kregen op maandagochtend kregen we een telefoontje van een bedrijf dat ze gingen sluiten, waar we bijna 100 mensen aan het werk hadden. En die staan dan in één keer op straat. En aangezien wij vinden dat iedereen een baan verdient, ga je gelijk aan de slag om te kijken, is er een alternatief voor die mensen? Nou, dat weet je natuurlijk, daar heb je even voor nodig om dat te laten bezinken. Ja. Maar voordat we het wisten, kregen we een telefoontje van een andere klant. Die zei, joh, ik heb het ontploft hier, ik heb 100 mensen nodig. Ja. Dus nou, dan hadden we eigenlijk gelijk de hele groep weer aan het werk. En zo is het ons vrij snel gelukt om, ik denk toch zeker 90% van de mensen aan het werk te houden. En dat is gelukt omdat jullie zo in diverse sectoren actief zijn? Ja. Dankzij, dat is één. En dat je continu zoekt naar mogelijkheden. Ja. Dus ook bedrijven die nog geen klant zijn, die moet je gewoon gaan benaderen als je mensen hebt. Dus, ik weet dat jullie mensen zoeken. Wij hebben goede mensen. We hebben er ook Facebook campagnes voor opgestart. En gezegd van joh, als je je baan kwijtgeraakt zou zijn als gevolg van de coronacrisis, laat het even weten, want wij hebben altijd mogelijkheden om je aan het werk te zetten. En dus hebben we best veel reacties gehad van mensen die we weer aan de baan hebben kunnen helpen. Dat is toch wel mooi als je dat lukt in zo'n tijd. Dus. Nou, altijd groeiambities, maar dan kan ik me toch voorstellen na zo'n eerste lockdown dat je denkt, nou het jaar 2020, als we het mooi eindigen, dat is ook al prima. Maar ik zag nog wat persberichten en zo voorbij komen dat het niet alleen bij Eindhoven is gebleven vorig jaar. Nee. We hebben vorig jaar ook nog een filiaal in Tilburg geopend, eind vorig jaar. En de plannen voor het volgende filiaal liggen ook alweer op de plank. Sterker nog, voor de volgende 10 filialen liggen op de plank. We hebben een hele tijdlijn staan over hoe we heel Nederland oranje gaan kleuren. Dat is het plan. Zo'n crisis komt natuurlijk, maar je weet ook dat onderliggend de economie het op zich best goed deed. Dus daar komt dan een gezondheidscrisis overheen. Natuurlijk duwt hij je even van je pad af. Hè? En zorgt ook wel dat je semi-pas op de plaats moet maken. Ja. Maar je weet ook dat zodra die voorbij is, en hij is van voorbijgaande aard, het duurt ons natuurlijk al veel te lang, maar het gaat een keer over. Dat je
dan klaar moet staan om door te groeien. En een gezondheidscrisis gaat niet onze strategische keuzes bepalen. We hebben zelf ingezet op groei. We hebben ingezet op de groei van landelijk marktaandeel. We willen in 2030 in de top 10 van bedrijven in de markt van mensen en werk staan. Zo. Dan zijn we keihard aan het werken. Dan gaan we niet laten beperken door een vervelend jaar, door zo'n virus. Nee. Stel je voor, dat gaan we niet, doen. Nee. Ja, uiteraard, we zijn nu al bijna een jaar verder, dus je vertelt het uiteraard nu ook vrij rustig, maar ik kan me toch voorstellen dat je ook, we zijn allemaal maar mensen, als persoon in de eerste weken toch zoiets hebt van, oké, ik sta aan het hoofd van zo'n bedrijf. Ja, iedereen kijkt dan toch ook naar mij van, Roger, welke kant moeten we op? Je moet ze toch positief houden. Hoe heb je dat in die eerste weken? Ja, natuurlijk, je denkt natuurlijk in het begin wel even van wat komt er nu op me af? Ja. En we hadden een jaar daarvoor gelukkig de directie uitgebreid tot een duo. Ik heb een financieel directeur, een CFO, Luc Prévost, die naast mij staat. Ja. Inmiddels zijn we ook dankzij de groei zover dat het een team van 3 is. Hè. Dat is nog een commercieel, een CCO bij, dat is Edith Hageman. Ja. Destijds waren we nog met z'n tweeën, maar als je al met z'n tweeën daarover kunt sparren, over die verantwoordelijkheidsdruk die je voelt, dan ben je al een heel eind. Plus je weet dat je gewoon een hele goede organisatie hebt staan. Ja. We hebben 100 mensen in dienst die allemaal keihard voor hun uitzendkracht en voor hun klanten gaan. Dus wat je vooral moet doen is communiceren. Hè. Je zit thuis. Thuiswerk hadden we vrij snel gefaciliteerd, onze ICT was op orde. Dus we konden heel snel schakelen en de mensen weer aan het werk houden. Maar dat is een kwestie van veel communiceren. Ja. Dus ik heb, ik denk een periode van 5-6 weken elke avond een column naar de hele organisatie gestuurd over hoe mijn dag is geweest, hoe ik hem beleefd heb, wat ik aan successen gehoord had van hen, wat ik van klanten gehoord had. Dus het was de hele dag bellen, klanten bellen, vestigingsmanagers bellen, consultants bellen, zorgen dat we overal bovenop zaten. En volgens mij is het allerbelangrijkste wat je in een crisis moet doen, is veel communiceren. Communiceren en daardoor ook wel enigszins geruststellen. Ja, en vooral duidelijk maken dat, wat ik zojuist al zei, onze strategie verandert niet. We hebben ingezet op groei, we blijven inzetten op groei. We hebben ook bewust ervoor gekozen om niet in te grijpen in onze kostenstructuur of zo. We hadden onze organisatie staan voor de volgende groeistap. Nou, de organisatie staat nog steeds, dus die groeistap die gaan we dit jaar gewoon toevoegen aan onze extra groei. Okay. En zijn er dan dingen die je in die, ik noem het maar even, turbulente weken, maanden, of dingen die je het afgelopen jaar hebt gedaan, omdat het even noodzakelijk was, die je meeneemt naar zeg maar de post-corona-tijd? Bepaalde zeker. Ja, implementaties of... Ja, je merkt dat verandering gaat sneller als het gedwongen is. Hè? Dus het adapteren van thuiswerken, van virtueel vergaderen, van even korter schakelen. Daar zijn gewoon ook echt pluspunten uit voortgekomen. En die gaan we ook wel handhaven. Ik voorzie eigenlijk een soort van hybride model, dus tussen fysiek en virtueel. Ja. Soms moet je elkaar gewoon even zien met een kop koffie drinken en even buurt. Is gewoon super belangrijk. Hè? We zitten in een mensenbusiness. Dus dan moet je ook gewoon als mensen bij elkaar, moet je dat managen. Maar tegelijkertijd zijn er natuurlijk ook gewoon versnelde veranderingen en nieuwe technieken. En daarom dat jullie enerzijds toch fysiek kantoren openen door het land, maar anderzijds vertelde je me ook onlangs ook met een online uitzendbureau bijvoorbeeld. Dat is ook al zo'n mix bijvoorbeeld. Ja. Er is al een mix sowieso in de manier waarop we werven. Hè. Dat doen we zowel online als met onze filialen. Ja. En daarnaast hebben we een online uitzendplatform, Mr. Watson, dat nu gelanceerd wordt. We zijn met een aantal pilotklanten nu dat aan het fine-tunen. Ja. We hebben een bestaand platform overgenomen en hebben we verfraaid en in de Wiers Company filosofie ingebed. En onder de naam Mr. Watson gaat dat nu gelanceerd worden. Dan gaan we volledig geautomatiseerd. Gaan we werk en werknemers bij elkaar brengen. Ja. Die elkaar dan ook via een rating, sterren geven, zorgen dat de kwaliteit van het platform op orde blijft. Voor de rest gaat alles volledig geautomatiseerd. Daar verwachten we veel van. Ja. We zien dat ook echt wel als de uiteindelijke toekomst van deze markt. Okay. Waarbij je de wisdom of the crowd gaat gebruiken om zoveel mogelijk mensen aan het werk te zetten. Dat is uiteindelijk waar je voor bent. Hè. Wij stellen dat iedereen een baan verdient. Dus
je wil zoveel mogelijk mensen aan werk helpen. En de manier waarop je dat doet is dan daaronder geschikt aan. Ja. Dus als je zegt van ik wil per se zoveel mogelijk mensen aan werk helpen, dan ga je nadenken over op welke manieren kan ik dat doen. Ja. Nou, een tijd lang is dat geweest met heel veel filialen, heel veel consultants. En voorlopig blijft het ook nog wel zo, maar het ontwikkelt zich wel naar virtuele oplossingen. En daar moet je dan ook klaar voor zijn. Moet je klaar voor zijn, ja, dat moet je wel maken. Ja. Het zijn nu februari, ja, normaal zouden het in jouw sociale privéleven nu drukke weken zijn, hè? Sowieso als oud-prins van Heerlen. Ja. Maar dit jaar had je ook nog een leuke week op de planning staan. Ja, ik zou dit jaar voor het derde seizoen meegaan met de Blauw Chute. Als je stadsprins van Heerlen bent geweest, heb je de luxe om nog 2 jaar met de Blauw Chute mee te mogen gaan. 1 jaar als ketelbrink en 1 jaar als kapitein. Nou, die 2 jaren die heb ik meegemaakt, dat was fantastisch. Zowel qua ervaring als ook qua de mensen die je ontmoet. Het is een regionaal, een week op pad, bij verschillende burgemeesters langs, bij verzorgingstehuizen, scholen. Ja, je ontmoet gewoon heel veel interessante en leuke mensen. En dat is me zo goed bevallen dat ik nog een keer gesolliciteerd heb om als gast mee te mogen. En daar heeft de vaste bemanning gelukkig ja tegen gezegd. Alleen toen zei corona dat er geen tocht zou zijn. Nee. Maar 2020 was voor mij persoonlijk in die zin wel een bijzonder jaar, omdat ik zowel getrouwd ben als een dochter heb gekregen. Dus dit was ook wel het jaar waarin waarin we gewoon, dat gaan we om meerdere redenen gaan we dat nooit vergeten. Ja. Weet je? Nee. Dus ik kijk er niet negatief op terug. Nee. En ik denk, als je de werkelijkheid accepteert en daar het beste van maakt, dan is geluk eigenlijk je deel. Weet je? En we hebben er echt wel het beste van gemaakt afgelopen jaar. Wij werven en plaatsen ook heel veel mensen bij de GGD. Dus we hebben voor heel Oost-Nederland tot aan Leeuwarden aan toe hebben we mensen gevonden voor het contactonderzoek. Die dus bellen als iemand met een coronapatiënt in aanraking is geweest van blijf eventjes thuis, dat maakt het een stukje veiliger. En we zijn nu actief, hoe noem je dat, vaccineerders aan het werven. Dus mensen die de spuitjes kunnen zetten, zodat we ook gewoon zo snel mogelijk iedereen kunnen vaccineren en de deuren weer open mogen openen. Dus Wiertz-Company, jullie helpen ons letterlijk echt richting het oude normaal, om het zo maar te zeggen. Ja, zo mag ik het zeggen. Ja. En daar zijn we trots op. Kan me voorstellen. Dank daarvoor en dank voor dit prettige gesprek. Dankjewel, was leuk.